T-shirts voor een skin. Ja? Dat is niet. Oh, ik heb er een gedacht. Oh, ik heb koffiemas. Nee. Ja, misschien had het weer eens komen. Die is goed. Die is veel lekkerder als een andere. Echt waar. Doe jij eens open? Dat is goed, hè? Het verwijt het waar. Nee, dat is vrij. Het is een plastic. Zo gestopt. Ik kan je niet maken, zo. Ja, fijn. Ja, want dan is dat al vervelend en dan moet het toch weer. Ik zal daarvoor naar hier komen. Maar ze is dan Wat niet. heeft tegenover? Ik heb toch weer al een goede axelgevoel van. Zeg je een broer? Zeg je een broer? Dat is gewoon een beetje zo waar. Ja, dat is waar. Dat is waar. Nu verwacht ik dat dus. Wie is dat? Dat zeg ik. Zeg je dat u? Kimgeschiedenis. Oh. Ik was al. Allee, zij was al voor mijn webcam. Ja, ik weet niet. Alleen die laatste net is precies. Wanneer toen je nog een filmpje gemaakt? Wacht hè. Och. Nee, dat is niet. Kip of zo. Dan moet ik dat ander eigenlijk afzetten hè. One thing that Tantra is about, like just doing it, and it's deeper than that. And yeah, it's deeper than that. Go down now, Base Hunter. I mean, unbelievable. Right, provided by Nudlin Liverpool. That's K-N-U-D-L-I-N. Jawel. Large? Right, Van? Liverpool. Dat is een nieuwe. L-I-V-E-R-P-O-O-L. Ik ken de naam van 2009. You know, there's this girl. Die is nog van vandaag het That, was. you know, Ah, oké. this video clip. And she's like asking me all sorts of things, and I just wanted to share with you what's going on, you know? No! Listen, Weer al daar. let's get introduced first. Let's get properly introduced first, you know? I don't like to jump into things. Listen, Ik heb het voor you hem stop. gevonden. You need to relax. As much as I'm tempted to. I'm tempted. I'm not gonna lie. I want to do it right now, but hold on, man. Are you like that with anyone? Oh, stop it. What are you doing? Bless yourself. Listen, stop it. You need to take it slow. You know, you gotta be like a snail. You Ja, know, maar ik weet niet, als we Ja, maar iets dat zeggen wordt tegen elkaar, leuk. dan gaat dat altijd mis. you Als wij know, dat zo foreplay doen. works. You can't just be so, Als wij alleen In iets a zeggen, dan rush. krijgen wij amper haast. cause then it's not of a rush. You Ja, have ik to, kan you dat know, ook wel. savor the experience. You have to, you know, play with the belly button, massage the arms, touch the hands, maybe caress the cheek, you know, but now you just want to go straight to it. And you know, I'm just not that type of a tantric yogi. You must learn control, okay? Without control, you will just lose yourself in the experience! Oh, you are so stubborn. You still continue with this. Listen, Wat moet ik dan doen? you may want this, but I'm not ready to give it yet. I'm not ready to give it. You know what I mean? What do you take me for? What am I? A cheap trick to you? Huh? Am I a cheap trick to you? Stop it! Stop it! Stop it! Don't stop, you know I like it. I mean, you know what I mean? Zie je het zo? I want to, you know what? Just like you tease me, I want to tease you! I want you to really value
You can't value the potential experience before it happens. Because if I just go, oh, you know, oh my God, you know what? You are, what? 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 Listen, you're driving me crazy over here. Stop. I'm losing my religion. I am losing my religion. Stop it. Stop it. I'm going to break all my regulative principles, and then what will happen? Will you respect me in the morning? Will you respect me 5 minutes or 10 minutes or 20 minutes afterwards? Because I last long. Anyway! No! You demoness! No! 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 You scoundrel! You Jezebel! Who do you think you are? Stop it! Stop it! Don't believe me, you know I like it. Stop it! Listen, if you want me to jump your throat, all you gotta do is ask in a nice manner, not like some lunatic on the fringe. What's wrong with you? What's wrong with you? What? You know what? In front of everybody? You don't know how much I want to jump your throat right now. Oh! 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 You know what? I'm getting tired. No, I'm not. I'm getting tired. Listen. Listen. You are so misbehaving right now. Stop it. Guys. The next time, don't give in. Don't give in to that. Just don't. Niks. Niks. Ik zit in OV1, hè? Ah, OV1. Volgend jaar moet je kiezen, of hè? Ik weet dat niet. Ik heb daar geen verstand van. Huh? Wat doe jij dan zo praktijk of hè? Of is dat BSO, TSO of ASO? Dat weet ik niet. Ik weet dat niet. OV1. Wat doe je op school? Op school? Wat doe je vakken zo? Taal, rekenen, saai, koken. En Algemeen vakken, PHV. MAVO. MAVO. Maatschappelijk algemene vakken zijn dat, hè? Dus MAVO. Dat is wiskunde, Frans, Engels. En deze keer seksuele opvoeding. En seksueel opvoeding ook bij. SO. SO, seksuele opvoeding. Wat zie je dan? Zo gewoon over de vagina en de en... Zo wat van alles onderin. Elke les gaat het wel over iets anders. Dat is grappig. Soms wel, ja. Ja, dat is omdat je dat de eerste keer ziet, hè. Dan moet je grappig maken. Hè. Tweede Ik heb keer. een klein zakje gepakt. Ah, ik heb geen bakjes. Shit, ik weet nergens plaatjes liggen. Je valt het de kenning niet mee. Vorige keer heb ik er al zitten zoeken. Ik zie dat hier ook niet, hè. Je kunt dat moeilijk met kleintjes doen. Jawel, geef maar kleintjes als je dat Ik weet dat niet. Deze, ja, maar deze is ook al over tijd. Dat is geen goeie doen. Kleintjes heb ik wel. Ah, ja, geef maar een paar kleintjes. Die plant is niet meer goed. In de stroom. Amai. Dat is toch goed dat die juist droog is? Doet hem dan nog open. Kinderen is nog wel goed, hè? Dat is mooi te zelf, maar ik zijn niet zo voorzien.